Na 4 dagen fietsen kwam er vrijdag een eind aan de fietsvierdaagse. Op een van de laatste knooppunten in Overloon kwamen alle routes bij elkaar. Een van de ruim 40 verkeersregelaars die zorgen dat onder andere dit punt veilig gepasseerd kon worden, is Wiel Pelzer. Hij heeft de afgelopen dagen al op verschillende plekken gestaan. Dus op rotondes, voorwegovergangen, eigenlijk alles waar wat gevaar voor de mensen is, staan we. En op iedere kruising staan dus 3, 4 mensen van ons. Ja, en jullie komen nog wel eens in gevaarlijke situaties terecht? Ja, afgelopen week nog in Horst, Amerika. Allemaal die blubbertonnen en die vrachtwagens en die rijden die mensen tegemoet. En dat allemaal stof en zo. Mensen kunnen niks zien en dan moet je wel opletten dat er niks meer gebeurt met die mensen. Want dan moet er eentje van ons naartoe dan. Hè. Ja, want dan doen jullie handelend optreden? Handelend optreden, ja. En accepteren de mensen dat ook? Ja, natuurlijk, want daar zijn ze heel blij mee. Want de meeste mensen zeggen het is nergens zo goed geregeld als de Venray. Ze komen van Groningen, van Friesland, overal komen ze naar Zeeland, België, Duitsland. En die zeggen Venray is het beste geregeld qua fietsvierdaagse en de veiligheid. En daar doen wij het voor. Dat duimpje dat zegt voor ons al genoeg. En dat vinden de mensen zo fijn. En dat doen we het voor. Hè. Veiligheid is bij ons alles. De 30, 45 en 60 kilometer kwamen allemaal over de Bossenhoekweg. Een stukje route door het groen. En wat vond u van de routes? Prima, zonder meer. Ja, gezellig, ja, zonder meer. Wij zijn niet zo om achter dat bosje fietsen, maar zo samen vind ik, ja, toch, ja. Oh, hartstikke goed, hartstikke mooi. Alleen vandaag wat nat, hè? Ja. Dus de bossen waren heel erg nat. Okay. En dus dat was iets minder, maar het was een schitterende route, echt een natuurroute. Echt wel. Heel erg mooie routes. En vandaag Duits lijntje, dat was bekend. Ik fiets van Kleef iedere week naar Gennep over Duits lijntje. Mooie routes, toch? Ja, zeker. Het was op bepaalde punten gewoon hartstikke verrassend. Want omdat we eigenlijk samen al heel regelmatig fietsen in Venray. En dan denkt je, oh, maar nou ken ik Venray. Maar dat kennen we dus niet. Dus Venray is mooier dan we allemaal denken? Nou, mijn man die komt eigenlijk uit Stevensbeek en we kwamen door Stevensbeek en ik zei, oh, de Mullemse dijk, daar heeft hij gewoond. Daar komen we overheen. Nee, daar kwamen we dus niet overheen. Wel een stukje en dan ga je naar onder toe. En dan kom je toch op stukken dat ik zei, ja, als Harry dat nog mee had kunnen maken, die wist wel waar we zaten. Dat vind ik dan het mooiste ervan, verrassingen. En die hebben we gehad. Met meer dan 2100 deelnemers heeft de organisatie hun doelstelling meer dan gehaald. Michel Thomassen kijkt dan ook tevreden terug. Ja, het is helemaal super verlopen, de 32e fietsvierdaagse van Venray. We hadden natuurlijk schitterend weer, hè? Weinig regen, niet te warme temperatuur, niet te koud. Eigenlijk ideaal om te fietsen. En wat ook opviel, dat hebben we dinsdag al geconstateerd, dat er meer spreiding in de start en finish is. Dat heeft zich eigenlijk alle die dagen voorgezet. En wat we ook merken is dat de mensen een langere afstand gaan fietsen. Vroeger was 45 kilometer de afstand waar de meeste deelnemers op zaten. En we zien dit jaar dat er meer mensen naar de 60 gaan. Waarschijnlijk allemaal het gevolg van de e-bike. Dat de mensen toch zeggen van oké, laten we nou maar eens een keer de 60 doen. Maar als we terugkijken naar de afgelopen 4 dagen kunnen wij zeggen, we zijn heel erg blij wat we weer op de kaart hebben gezet. Op finishplek de Wetteling druppelden de deelnemers binnen om een welverdiende medaille op te halen en even bij te komen met een frisje of een biertje.